Goeie welkom bij het Scootje Zielen op Woord zijn. De 8e wedstrijd, maar de zo'n wedstrijd. Ja, en de wedstrijd werd een soort commotie vanzelfs on vooruitgang, want wie het juster een reisdag, dat wie het zaterdag zeker net, want op Starem, daar gang het nodige mis vanzelfs. Daar wie protesten, daar wie skiën, onder andere bij Jereveen het helmhout eraan, de wetterstaag eraan bij het Scootje van Ljouwert, de binnen protesten Trosset in heger beroep. En daar kwam van hem aan een uitspraak oer. Daarover straks meer. Wij zullen eerst even bij de wedstrijdcommissie hier bij Van der Meulen van waar zijn. Het jachtgeweer in de aanslag. En dat betekent dat het 10 minuten schot dadelijk vallen zal. Daar is hij al. 2 ballen de loft in. En de startprocedure is uiteenzet. Ja, de zielerij hier bij wat zijn. Dat is in dit geval wat zijn in, want morgen is het hele circus hier weer. Dan wordt er inhellen de wedstrijd van Jennewaard. En dan zullen we hier nevens mij een primeur beleven. Want ik kan me net heugen dat er hier bij wat zijn een sleepstart was had. Dat wel Elke? Nee, dat is nog nooit eerder gebeurd. Het is natuurlijk die inhaaldag, dat is al wat nice bij deze kerst. Dat badde vroeger ik net. Daar is de sleepstart dus, die plakvinden zoeken op Jennewaard. Nou ja, daar is gewoon walstart wezen, maar als de walstart net mogelijk is daar, dan wordt er een sleepstart in. Dat is ik al een heel tijd waarom nevens mij dat de sleepstart eens een keer ik op die wetters uitvierd is. Maar dat is wel wat minder lang. Maar nu is er een sleepstart straks op vrijwetter. Wat is de sleepstart? Laten we het er maar eens even wat verder over gaan. Alle scootjes krijgen een touw van de commissie. Een goed kartouw met een zegeltje eronder. Dat is officieel al hier dezelfde lengte natuurlijk. En in startvolgorde, zoals dat op Jennewaard bepaald wie, komen ze achter de sleeboord te lezen. En op de Wil ik even onderbreken, Elke, want hier zullen we een hagelnij helmhout achter op het scootje van de Gerben van Manen. Daar wie is erbij op Starem dat hij er afvingen waard. En dan is een skip letterlijk stuurlees. Zij kunnen nou weer 100 punten volledig meedoen. Ja, zeker. Het is wel net een hele nije. We zullen er al wat reparatie om, maar zo heb ik wel wat reservemateriaal lezen. En hij was er echt even aantikt. Dat helmhout dat zit achter mij een heek vast en voor wat mij een pen. Dus in feite brekt er ik nog net in zijn volle, maar hij wordt er dan aanwipt. Maar ja, hij is dan op dat stuit net weer om te plaatsen. Het is hier natuurlijk een protestsituatie. Dus daar geef het straks ik nog even verder door haar. Maar de sleep staat allemaal, je moet natuurlijk weer haast op het eind. En ja, dan hing je ze achter de sleper aan. En op het geluid zijn van de sleepboord. En dan moeten ze tegelijk loslitten. En dan begint de wedstrijd. Voordeel voor de achterste skippers, we beginnen het morgen wel even zeggen, is dat het nou romwetter is. Dus makkelijker in Helios Jennewaard. Dus maar laten we daar verder naar net te volgen. Dan gaan we morgen nog even een tijd moeten praten. Maar we kennen het misschien nou beter even aan over protesten van Ljouwert en Heerenveen en het hege beroep. Absoluut, daar komen we dadelijk wie het weinig op waarom in de wedstrijd. We zitten nu nog even nieuwsgierig te zien naar de startprocedure. Eerst maar even de baan die hier Joert erin leidt op wat zijn. Net helemaal verrassend is dat een songles. Ze kennen in de lengte over de hegen, maar helemaal naar de andere kant aan. Dat doen ze 2 keer met een lang kruisrak. 2 keer weer om. Met een roemrak naar de onderkant van de mar. En daar zal dus de strijd losbarsten matten. Nevens de waarman kunnen we uitgaan van een windkrachtje 3. De wind zo een beetje romje kennen. En mogelijk ook wat uitschittertjes naar de fjouwer krijgen. En dat is een beetje afhankelijk van eventuele buien die hier langskomen. Nou moet ik zeggen dat op dit stuit hier net allemaal wat donkere wolken hangen. Maar het is moeilijk te peilen als die bui hier komt en wanneer die hier komt. Ja, hier hebben we het scootje van Ljouwert. Een van die haderalspelers bij Starem. Die zitten van de morgen ik in spanning, want ik zei hier een heger beroep ondertekenen
in de protestensituatie daar. En voor hun kwam er minder goed bericht elke, hè? Ja, in 2 protesten. Van Jerry zeggen we Willem Zwaga. En hij ziet wie er vanmorgen even helemaal kapot van je op het hij dit weer toch een enorme dreun die verwerken moest. Hij hier waarschijnlijk ik net verwachten. Hij wie er even echt kapot van. Maar en dat is ook wel leuk. Er zit een plaatsje achter op het helmhout. Die hebben we nog net jongen, maar er zit FIOS op. En voor de oud-skippers, die ik had zelfs vroeger ik nog eens op zijn boord vinden. En die hielden de FIOS. En dat wordt dan een huiskamervraag. Freek, wat betekent FIOS? Ja, dat bedoelt voorlopig even een huiskamervraag. Nou, ik weet het wel. Vooruitgang is ontstreven. Kijk. Het is een oude skipsnaam. En Willem Zwaga had dat als motto gekozen. Vooruitgang is ontstreven. Ja, dan gaat één bal naar beneden en de kenners die weten dan dat wij het 5 minuten zijn. Sjoen nog minder dan 5 minuten te gaan voor de start van de strijd hier op de Hegemermar bij wat zijn. Nou, zullen wij in die 4 minuten na de start dan nog even het protest behandelen? Want Hegeberop, Ljouwert vond dat Heerenveen mooi draaien moest omdat Waardsijn er kwam. Zij vonden dat ze een overlap hielden. Overlap betekent dat een enig deel van de romp van beide skippen naast het orendeel uit. Als je vrij voor bent, dan kun je er steeds maar een papiertje tussen horen of meer. En opmerkelijk vind ik wel wat. De jury had uitspraak dingen op het protest van Heerenveen en van Ljouwert. Ljouwert had steenlitten, maar Heerenveen had woen. En daar zeiden ze dat de camerabeelden en de track and trace uitwiesden. En het is altijd interpretabel dat Ljouwert achter het vinger lag. Maar ze hebben mee rekken. En ik vind toch zelf, en daar ben ik analist voor, om een mening te hebben, dat ze wel degelijk boord aan boord zitten. Dat daar net zo volle discussie over weer. Maar meer de discussie liep het mij, vooral op zo'n hectisch moment. En dat weer dezelfde situatie, die grauw hier mooi. Maar ik heb Jappie Visser toen op Terhenne. Hij je genoeg tijd en gelegenheid kregen om hoe start te gaan. En hij je de oren op tijd onroppen. En dat was natuurlijk een hele hectische situatie. Willem Zwaga zei dat hij dat wel dingen had. Heerenveen zei dat ze dat net jet had. Maar het is dus op een orengrond aanwezen. Ik denk dat het in de hectiek echt net jet is. Of dat het net duidelijk is. Want je moet ik met de handen zwaaien. Ja, en dat is een besluit van de Zielrieën. En dat is, ik had daar wel toch een iets oren mening hoor. Maar dat is ik altijd wel een beetje het moeilijke met beelden. Freek, je hebt toch altijd een camerahoek vanuit een orenhoek. Ja, dan moet je haar 3D en Nou, even ter vergelijking, had je bij een WK voetbal in, dan had je er misschien wel 44 camera's die ze vanuit alle hoeken met elkaar in contact brengen kennen. En dan kiest mij een soort Hawkeye effect zien. Als bijvoorbeeld een bal over de linie is of waar leidt. Wij hebben één camera daar op letter. Die leidt op één kant en die houdt dus een eenzijdig beeld. En dat maakt het heel gevaarlijk om daar conclusies om te hangen. Ja, en dan is toch die track and trace van het team Steven van der Blijs, die nou weer in jouw een hele ploeg kleer zit en je voor op de 7 worden. Dus de oren track and trace man, die hebben daar hun headquarters. Ja, daar kun je toch beter op zien dan, hè? Want die kennen echt alle hoeken wel zien litten. Ja, en ik daar, ja, hier ben ik toch van mening dat ze wel boord aan boord leiden, maar ja, daar is een ooruitspraak op gaan. Het hege beroep is hege beroep, hegere instantie is er net. Dus daar moet ze het met doen. Willem Zwaga dus de volle map om punten. En het Veen krijgt nou een gemiddelde van de wedstrijden die hij zielt. Dus dat wordt iedere keer onpost, want Ja, we moeten alle dagen rekenen. ja, Want elke uitslag die er nou bij komt, wordt mijn naam in dat gemiddelde. Voor het Heerenveen werd het een hele gunstige uitspraak van zelfs. Zij stieren op plak zo'n, troch die actie. Troch deze uitspraak scoren ze in één keer op naar plak 3. Nog op achterstaan op Grauw en Jennewaard, maar Bigelix roem weer oorlogpunt voor op Ljouwert. Ja, wij rennen naar de start. Het is nog een dikke minuut. De scootjes vinden alle keer haar positie ergens op een linie. Ljouwert leidt hier aan de hege kant op die startlijn. Een hele grote stuk van die vloot leidt helemaal aan de orenkant. Misschien zit je nog wat boppen.
Ja, je komt nog wat aan. Jenne Woord. Ze ben betiet, Nummer 2, lang war, helemaal heeg. Ik ken de achterste ton net heel dalsjen, maar ik had het idee dat ze al aardig betiet op een lijn zitten. Nou is de wien ik net zo hele hut, dus je kan wat makkelijker remmen. Daar helemaal onder bij dat skipje daar en dat cruiserke daar is een lietsreerpuntje. Ja, Pieter daar is Meter. er. En dat is Pieter Meter is al betiet. Ja. Die is, ik zei het nou net te betiet. Hij had er vol een gatje onder. Maar Ze zitten alle keer nog aan de goede kant van de lijn. Tenminste, als uw track- en trace systeem u net van de gek houdt. Ja, daar is het reden tontje. Ja. Daar lezen ze nog room voor. Het ken nog. ja, maar het is ik nog 15 seconden. tellen. Maar Akram kan wel wat vallen. Die is geen in een scootje die hem optreedt. Die had er wel een mooi plakje. Langwaar kiest helemaal de orenkant. Als je daar zag Pieter Meter al wat vallen. En dan op het goede moment dan met nou het Scott haast wezen. Daar. Ja, we hebben de Wat zijn? Die zit helemaal heeg. Ja, laten we dat net vergeten. Wat zijn? Dat is haar thuiswetter vanzelfs. Die vliegen hier voor een grote verrassing zorgen. Want die waren die doet steeds gewoon te wadden. Achter Douwe Visser doet het steeds van Snits. En Grauw die zit meer in de middenmoot. De koprenner op dit stuit. Zielt correct boppen de hele mannen. We binnen dus starten voor de goede orde. En we hebben geen toeters en we hebben geen vlaggen. Vlaggen zit nog heger als wat zijn. Ja, dus er is een skinnenlijn, zoals dat dan heet in zieltermen. Er is reglementair starten toch alle 14 scootjes. En laten we dat ik maar eens even nemen, want ze zijn er alle 14 op het stuit. Ja, Jereveen helemaal bij de kotten starten. En nou zijn we zien. Ik het wel als de wind er een beetje uitgeeft op dit stuit. Het gaat net mal in elk geval. En ja, wat is dan de beste slag? Akram kiest ervoor om helemaal bij de Indik te starten. Aan de kant van wat zijn. En dan wil die wal, ja, ik zeg het wel eens vaker, maar die wal wil dan wat loeken. Dan kun je een aantal graden heger zielen. En die had toch een hele mooie start, ja, als die voor Lemmerdel kan. Nou, laten we dan het klassement er toch maar eens even bijpakken. We beginnen nu aan de tweede week. We hebben Grauw op het eerste plak staan. Ik neem de uitslag mij al ook van de meeste wedstrijd. 16,8 punten. Op het tweede plak Jennewoord. 17,9. Zit er een dikke punt boven. Dan een Lietsgotje, maar daar staat Jereveen 21,3. Fjouwer, Ljouwert 23,8. Akrum, laten we dat ook nog eens even nemen. De ploeg van de Grutte middelmaat. Geen uitzitters naar boven, maar ook net naar onderen. Haar meeste wedstrijd een 6. 24 punten. De Lemmer nog op 24. En nou ja, ik neem Husum nog even mee. Die blijft ook in nog 20, nog 28 punten. En eigenlijk lijkt daar de grens voor wat betreft de scootjes die nog uitzicht hebben op een podiumplak. Van Oud Drachten, die begint al met 34 punten. En meer. Ja, die categorie, die denk ik, die zullen we net waarom in de top draaien. En wat zijn hier? Die is hier op eigen wetter weer heel mooi voort. Kan mooi voor de eerste scootjes al langs cruisen. En die ploeg van Terke Klaas van der Meulen, die ben echt wel een beetje touw aan een succes, hè? Ja, die hebben we nog net zo volle mazzel gehad. Juster terug oren in de probleem bracht. Ja, dan ken je wel zielen, maar ja, je resultaat wordt er toch trop bepaald. Akrum, liek het voor het eerst een hele mooie start te gaan. Zij zetten terug en je wordt het ik ontjepper bij de kant, want de pijler die had het druk. Ja, en opmerkelijk, want als we nou alle resultaten binnen maar optellen, dus zonder een aanloopwedstrijd, dan zou Akrum gewoon stevig op het tweede plak staan. Zo gemiddeld zien ze. Het binnen Huzum en de Zuidwesthoeken. En ik jou het die al oerstag binnen. Wils wij de klappen onwaar hier nevens mij ook het goed ha. Ja, een tongetje. Oer de vluurzen heen en her bij Heeg. En bij wat zijn. Wat door de wedstrijdcommissie, daar zeggen we. Van de morgen weer de waarman zei van nou het meeste loekje wat onder terug. Maar daar zitten toch wel aardige stevige onwaars bij, hè? Driegende loften. Maar weg geen de Buijendel. Voorlopig gaan ze nog een liet beetje om het wedstrijdveld heen.
Maar dit wordt alle keer scherp in de gaten houden. Akkeren beziekert die slag helemaal zo vier mogelijk trot te zetten. Of mat, want ze sjoggen achterom, ken ze oestag. Huizen met een Zuidwesthoek, die hebben al besloten om oerstuurboord de slag in te gaan. Ja, dit is boord om boord, hè? Ja, dit is boord om boord. Hier discussie mogelijk. verbinden de skippen. Maar ja, wij sjoggen het weg van voren, hè, maar in zo'n beeld. Dus ja, het is toch altijd een wat. Maar dit kun je nou verbinden de skippen elkaar en dan ben je boord om Synchroonzilver boord. ligt het wel. Akrum. Ja. Ken Akrum voor Snitsdel. Oei. Akrum. Snekerpan. Of gaat hij nog een keer weer hoe Ja, staat? die Het wordt is de dwong. snekerpan die gewoon hier op bakboord komt. Ja. Ja, Akrum nog een klapje. Dit kost het dit kost het meters. Maar de snekerpan luidt volledig in haar jocht. En dit is En- een hele ongelukkige manoeuvre voor Akkerum, want dit kost het tijd. Ja, nou gaan ze socius. Ja, Dat de de snekerpan gaat, dus nou kunnen ze pas mee. Maar dit kost het snelheid. Maar hier snit net beter nog wat langer trots zetten kan. Nou, is er nog net van Akrum af. Maar Snits die gaat achter Graudel. En dan liep het ik weer dat Grauw toch een heel mooie uitgangspunt had. Jer. Alweer die wal al zat dichtbij dat Jappie Visser besleert om net die wal aan te wachten. Maar ik heb toch het idee dat ze. En dan maakt ze toch achter een heel veel deel weer. Oei. Grauw komt je in elk geval mooi uit. Maar En daar Jennewoord zit ik nog daarboven. Ken de Grauw voor Jennewoord al draaien? Dat denk ik net. Drachten zit je nog. En dan komt ik weer. Ulbe Zwaga waarom? Ja, Ulbe Zwaga, wat zeg ik nou? Jaap Zwaga. Ja. Die had ik een mooie start. Ja, hier is nog niks van te zeggen. Het is... Interessante ontwikkelingen daar aan die kant van de Indiek. Daar op een Hegemermar. Dit is Jennewoord. Daar kan straks, denk ik, Grauw om rom te vregen. Maar... We hebben net vergeten, dit ben de beide kamprinners in het Ben ze klassement. tegen genoeg bij elkaar? Nee, ja, hier wordt toch zijn. De Achterlangs. kerst wel rond te vregen voor de wal, maar de gist maar achter del, want het gat is te grut. Er haast alle mogelijkheden om achter uw del te gaan. En die rond is er ik. Jenne wordt hoe geen voorrang te Jan. Maar wat doen ze? Ja, daar komt Nee. de draai. Daar komt de draai. Ja, hij zetten- maakt ik geen risico's nemen voor zelfs. Ze zetten hem vrijlet in, hè. Ze doen het keurig nou, maar ik denk, waarom dal die twijfel? Want al die skippen hebben al een zak vol punten die ze al ook kennen, maar dat kunnen ze in een keer doen. Dus er zal echt wel eens even nijtocht worden bij de manoeuvres. Geen grote fouten meer, want je donder je voort in het klassement. En als Grauw nou wat jeder afvallen hier, dan hier er steeds maar krijgt zoals een boei onder helimatten. Mooier om de kont van Jenne Woord heen het draaien matten, maar ze gaan nou met 4 schoten eromheen. Hè. En daar verliezen ze meters mee. Ik zie nog wat manoeuvres. Misschien wie Douwe Visser het net in is met Jenne Woord, dat hij toch draaien moest. Wielst wij hier de tonnensjoggen met de gele pet. En dat betekent dat we voor het eerst boppen on in het cruiserek komen. En daar kunnen wij vanzelfs heel mooi zien hoe de vlaggen erbij hingen. Waar gaat hier als eerste om het tonnen op de Hegemermar? En welke scootjes matten in de achtervolging? En dan kom ik weer een heel soort straks op stuurboord bij die tonnen hoor, hè, denk ik. Dat wordt weer spannend. Het is natuurlijk net te vergelijken met Starum op sneeuwen. Toen er heen weer en toen. Nou heb je volle meer controle hoe je skip en kun je wat liniger achter een skipkedel gaan. Maar het zit weer bij elkaar komen. Jenne Woord, die had hier een prachtige start. Leidt boppen de hele vloot. Daar zullen we al in een oerstuurboord aankomen. Op bakboord, mag ik zeggen. Is dat Ljouwert? Ken het zo net zien. Ja, Ja. dat wordt interessant. Dat is Ljouwert. Ken Ljouwert de ton aan. Want helemaal uit de orenhoekenbiggelies komen, ik neem maar wat, het Jereveen en wat zijn en Ljouwert. En die En- komen echt mee gong op deze 10 tonnen aan. En is hier dan een gotje voor Jenne Woord? Ze Oeh. kennen natuurlijk, wat even shit. Ja, en dan heb ik in alle hectiek van de morgen net jongen de baan, hoe ze hem ronden matten, maar dat zal waarschijnlijk stuurboord omwijzen. Dus dan kun je wat makkelijker nog het gotje vinden. Dan kun je achter iedereen deel draaien. Maar Ljouwert kwam daar nog net heel mooi uit die startwaai.
Sjurres. Jennewoord had hem beschikbaar oerzield. En die kan straks even Remy. Of die kan hem even in de wien gooien. Die kan het gotje litten voor Ljouwert. Maar Ljouwert mooi. Al had er de tonnen bezield. Die mooi gewoon. En Jennewoord die shut dat al. Die denkt van een heel groot gat litten. Dat maar wat naar de kant had. Dat Ljouwert maar net rug terugzet. En dan is het Willem Zwaga die hier als eerste om die tonnen draaien kan. De man die dus van de mooie jaren dat zijn protest afwijst waard. Daar heel teleurgesteld door wie. Maar hier voorlopig even zijn gram helpt. Ja, Willem dan komen nog Zwaga. scootjes aan. Daar komen nog meer scootjes. Grauw zit er echt tussen. Oeh, en Willem luidt al hoe stuurboord. En Grauw, ja, weg. Ken hij ertussen? Ken hij ertussen of ken hij er net tussen? Nee. Willem, die draait. Dit zit helemaal in elkaar. Grauw en Ljouwert. Ljouwert betiet toestuig. Die hier net zien dat Grauw er zo snel aan kan. Jongen, dan zou mooi starten. En hij hier gewoon nog wel even trots zetten kan. En het hele vloot dendert er nou oorheen en omheen en trommekwa. Nou, dit is even een pikante situatie, want het leek er zo mooi van Willem Zwager. Maar zit hij daar goed in combinatie met die manoeuvre van Grauw? Dat is de grote vraag. Grauw kwam gewoon op bakboord aan. Willem weer te betiet draait. En hier voort, en zeg ik dat hij voortwijzen moest. En die dat ik, maar hier geen, die dat net op tijd. Misschien maar we dadelijk op uw track-and-trace systeem nog maar even waarom naar die situatie vlak voor de boeierronding van Ljouwert. Want dat die in één keer een griebus van scootjes. En dat ging heel vlug achter me quattro. Want de verschillen onderling binnen heel liets. Ja, van dit moment starten. Ja, er wordt gewoon troshield. Ik zie ze gauw nog geen Ja, reden. ja, die Grauw in de reden protestvlagen. Goh. Maar dat hier voor Grauw ik nog wel volle minder waarderen kan. Als ze in elkaar jekken wie het net stoel rekken winnen. Voor het eerst zullen ze toch op een... Wil Stjerne Woord nou aardig inrint op Grauw? En er ik een hele oren wien komt. De wien helpt aan. De buien die komen hier ik wat door de maar heen. Nou, misschien kunnen we even naar de track-and-trace situatie zien. Hoe dat nou krijgt, zie je het mij die boeierronding. Daar komt Grauw, die gaat achter Ljouwerdel. En dat had Ljouwert net in de gaten gehad, dat hij er al zat dicht op ziet. Ljouwert die draait. Grauw die gaat over bakboord. En over stuurboord, ja, ze zitten nog in het draai, hè. Ja. Ze zitten nog in het draai. Bis ze al volledig een mooie tuigen orenkant. Net volgens mij op de orenbeelden wel. Maar Grauw draaide daar heel snel onder Ljouwert. Ja, en hij de manoeuvre dan al aanmaken. Dat is de vraag. Het leek er wel op dat ze alle tuigen op bakboord hielden. Maar ik kan me begrijpen dat Willem Zwager totaal over het mat kwam. Hoe snel dat lienige Grauwster scootje in één keer op maak kwam. Nou, er maar een beetje een tussenstand. Safir als dat al juist. Nou, Ljouwert 1. Grauw 2. Jennewoord 3. Woord zijn keurig op een vierde plak. Drachten 5. De Lemmer op 6. Zaan Huzum 8. De hele mannen. 9 het Jereveen. 10 de Zuidwesthoeken. Akkerum helemaal op plak 11. Dan Tolve de Jouwer. De Snekerpan, tredje. En voor eerst jouwt de track-and-trace Ustrog dat Langwar op het 14e plak leidt. Ja, en wat is er dan mogelijk in die roemerakken? Als de wien inderdaad wat onhelpt, wil wij terugkrijgen dat er een protest is. Niet alleen van Grauw, maar ook van Woudsijn. Dus er zal meer bad wezen bij die tonnen. Ken ik haast net hoor, want alles ran op elkaar. We moeten dat even aanwassen, maar dan hebben we nou direct naar het eerste cruiserak al 2 rode vlaggen in de wanden hangen. Hier hangen er dan in. Ja, die maakt dat je wat aanwijzen. Dat ga ik zo snel net jongen. Wie dat ervoor nog? Dat zit je rond te krijgen. Ja, hier is wat zijn. Die had dus waarschijnlijk de vlaggetje in Grauw. Ja, het gaat dan even zo verschrikkelijk hut. En dan zie ik even een skip voor uw camera. Dat kon weet niks aan doen. Misschien kennen we het shot straks. Ik nog eens even waarom zien
hoe we daar bij die beelden kwamen, hoe we daar in die situatie kwamen. En dan kan iedereen even ziek helje in een roemerakken even bijkomen. En haar opmeisje is dadelijk voor de tweede keer naar de bovenkant van het zanglas. De tweede bopperste tonnen. En dan zal na elke dag duidelijker worden hoe de toppers ten opzichte van elkaar liggen. Want op dit stuit ben het Grauw en Jennewaard beide mei in die voorijn. Is Heerenveen een van de verliezers van deze wedstrijd nog nota in die tweede eind op de ziende plak. Ljouwert zit er nog wel bij voorin, maar mochten die inderdaad zien dat protest onrennen, ja, dan had dat consequenties. Dissen ontrennen was net zijn soort. Op een voorgroen. En hier de tonnen, in de oren onderste tonnen werd ze voorbij zielen. Het wordt weer even een beetje rustiger. Het loopt een beetje hier meer. Wat Rijndripkes oer de maar de man ben net van zout, dus die zielen wel trouw. Maar dan ga je 6 weken droeg te gaan en dan wordt er zield. De man die krijgt wel voor de kiezen. De verschillende waardtypes. Nou, morgen dus weer een wedstrijd op waar zijn. Dan vreeg je misschien, oh ja, de wedstrijd in Jennewaard is afgelost. Is het dan echt de commissie van Jennewaard die de wedstrijd hier op waar zijn organiseert? Maar dat is net zo, hè? Nee, het is het commissie van wat samenwerk teruggekregen had die de sleepstad start organiseren. Maar en hier zullen we dan toch dat het al wat diesel wordt hoe de maar het ruinerig was. En in het volgende chat is het alweer wat beter. Maar dit is wel wat er een beetje van zijn is. Kan ze buien. En dan nog even in de situatie waarom het weer ze krijgt wordt aan dat uw bakboord erop aankwam. Grauw zegt dat, die gong oer stag, ik naar bakboord daar. Ja, en zet Grauw dan het protest in Ljouwen terug dat hij net genoeg ruimte kreeg om wat zijn te ontwikkelen. Want op een gegeven moment zie het Grauw in de klem tussen wat zijn en Ljouwen te scootje. Willem Zwaga voor eerst zielt wel gewoon terug. Ja, nog altijd op de eerste plak. Nou, hoe zie je, hè? Als je weet dat je een protest in krijgt. En ja, dat is net lekker. Nee, maar het gaat voor Willem Zwaga denk ik nou om die prijzen. Nou, het nijs wat er van de mooie jet had. Wil ze het stevig terugrijdt. Het rijdt hies de eigen zijn ze dan vroeger. De driver inzet terug het scootje van Ljouwerts. Eerste onderste tonnen. Jennewaard is Grauw voorbij. Die leiden boord om boord. En Jennewaard weer bopperste. Grauw, mooi de reden. Oh, dit is Drachten. Sorry, dit is Drachten. Er is nog een reden vlagen. Ja, wij herkennen haast de scootjes onder de reden vlagen. Maar wat zijn? Wat zijn Drachten. En hierachter hebben we nog een. Ja, dat is Grauw. Die is er helemaal in de vlaggenparade, heren. Ja, die is onder al die scootjes te lonen kwam door die situatie natuurlijk. En is de hele vloot een beetje door hem heen kwam. Maar je bent 3 scootjes op rij. Mooie reden vlagen erin. Ja, en dat in een roemrak werd meestal net hele grote verschoningen binnen, maar Huzum en Akkerum, de beide witte scootjes, vlak Bienoir. Draaien, zei ze. Kom op, omheen sturen. Roemte. Oeh, en wil ze de bui ik even aardig onhelpt nou, hè?
De bemanningen krijgen even een lading wetter over de Belg en er komt echt een sneer wien uit. Het is nou even de koppen bij en onpoortje, want dit moet even volle bak zield worden. En Huzem gaat nou om de boei, maar zit... Ja, dat wordt onwijs. Kom er omheen. Maar dit gaat ik al hier dicht bij elkaar hier. De Zuidwesthoek kan er nog krek bij tussen. Ja, uit Veen heb ik nog net neemt. De noemen treien. In klassement, maar net in de wedstrijd. Nee, net in de wedstrijd. Sterker nog, in de wedstrijd lezen ze op het 11e plak. Sablier het ze weer van de morgen dat haar protest inzinnen wordt of takkend wordt. Ze beroerd gaat het nou. En de mar kleurt licht, zuiver wit van de Rijn. En het veld wordt helemaal uitmalutsen. Mooi voor de wetter hier. We hebben wat verlet aan haar. Maar spietig voor de wedstrijd nou, want het is moeilijk te zien. Wil ze Rick onwaars klappen in de lucht zitten? Wat besluit de commissie? Kan er zo terugzield worden? Rijn is net zo slim. Wien tot een bepaalde mate. Maar onwaar is toch wel een moeilijkere situatie. En ben er dan al activiteiten op de Zeven Wolden? Wij zoeken nog geen vlaggen of merktekens die daarop wijzen. Ja, dan zou die gewoon afbrutsen worden. Want er is natuurlijk na 1 ronde nog geen gildige wedstrijd. Nee. En starten ze hem dan letter op nog weer. Als het versissings is dat er minder... Dat de onweersbuien, de tongerbuien voorbij binnen. Maar voor eerst wordt er gewoon zield. Ja, en digitaal krijg je dan prachtige tussenstand. Want als we zoeken naar je tal meters wat de scootjes verwijderen binnen van de eerstvolgende bovenste tonnen. Dan leidt op dit stuit wat zijn op nummer 1. Ljouwert op 2 en Jennewaard op 3. Opmerkelijk. En Wer is wat zijn dus heel goed bezig hier op het eigen thuiswedstrijd. Maar ik zei, haar die reden vlaggen erin, maar ik zei, zielen hier prima. Maar de Wien die ken ik heel nog voor. Ja, de Sjurgen heeft niks meer. Nee. Dit komt heel goed mat. Nog lang net iedereen een ruim pak, jongen. Maar de Wien kan natuurlijk enorm skiften natuurlijk in zijn rak. Ja, maar het track-and-trace systeem gaat uit van zo'n GPS. Die kan dus heel nauwkeurig zien de meters ten opzichte van een tonne. En wil wat zijn helemaal aan de linkerkant van de wedstrijdbaan zit. En Ljouwert aan de rechterkant. Kunnen ze precies berekenen hoeveel meters je nog zielen matten. En het zit heel dicht bij elkaar, want nou leidt Ljouwert weg, krijgt een meter als fjouwer ervoor. Uitsluitsel blijven dadelijk uit alle scootjes wie die oren bopperste tonnen komen van het zanglas. Dan weten we precies hoe de stand is op dat stuit. Ja, want het lijkt dat die Wien even behoorlijk rommelt. Dan is de slag van Wout zijn prachtig. Maar als die Wien op dezelfde manier steen blijft, ja, dan wordt zijn slagje stuurboord ik weer wat langer. Maar draait hij dan weer om, ja, dan heb je dubbel profijt van zijn slag. En ja, in het wedstrijd is het ik buien lezen en weten wat zijn bui doet. Welke kant de Wien op gaat. Maar we zullen het zien. Het is Ljouwert nou nog dat je er Bob onleidt. We weten net als Grauw het protest in hem had of dat Grauw het in Wout aan zit. Het lijkt erop, als ik uit de situatie zag, dat Grauw een trosset protest had in Ljouwert. Want die ziet niks in elkaar op. Maar Willem Zwaga, die dit hier wel als een speer terug de vleugels naar heen hier. Ja, die kennen dit wel gaan. Volle meer win dan uit de start bij. Wiels de bui nou alweer wat oerlijkt.
En nou is de track en trace. Ik weer wat in water. Ik denk dat het even wat in door die slag weer. Want nou luidt Ljouwert het weer het dichtst bij de bopperste tonnen. Ja, en virtueel zou Grauw oorzaken wezen naar het zesde plak. Opmerkelijke ontwikkelingen hier in het tweede cruiserak. Ja, nou wat. Die luidt er ik mooi bij. Tweede in het klassement op het stuit. Die is nog een beetje verder tros zetten dan Ljouwert. Komt wat heger uit. En die liet je machine twaan een liets eindje voor te zielen van de vloot. Ljouwert gaat er wetter hoor. En ze zullen nou al hier wel bak worden willen. Ja, dat is Jenne Woord. Oh, ja. Die besluit om oerstag te gaan. Ljouwert wie op tijd. Maar Jenne Woord hier er nog wel hinder van. En deze twee komen elkaar straks als eerste waarschijnlijk bij de bopperste tonnetje in. En dan is het natuurlijk Jenne Woord wat oer bakboord leidt. Ja, de strijd is hier nog lang net uiteten op Hegemermar. Dat zou ik zeggen. Maar net de vier terug. Net west als stuurboord op die ton komen. De gotten worden natuurlijk na zijn eerste rak al wat grutter. Dus je kent het gotje vinden tussen skippen in is wat makkelijker. En dat zeg ik al. Het is al aardig uit elkaar. Jenne Woord. Die draait hem Troddewien heen. En gaat nou op bakboord achter hem bopperen op de ton aan. En net volgens mij is het Willem Zwaga die nou al besluit of gaat er Troddewien. Nee, hij gaat Troddewien. Gaat er op tijd. Hij gaat op tijd. Zit er krek voor. Hij zit er krek voor. Maar Jenne Woord van zijn lijn uitwieken. Wel wat, maar hij is op tijd oestag. 1 Ljouwert. 2 Jenne Woord. En dan? Maar die gong van Jenne Woord zal er wel aardig rap op Willem Zwaga inrennen van Ljouwert. Maar Ljouwert krijgt op tijd gang. En dit binnen twee koprenners. Zullen we even de Zuidwesthoeker, die laat hier niet helemaal in de voorheen. Tredde plak voorlopig voor de Zuidwesthoeker. En dan had Auke de Groot hier ook een van zijn betere dagen. Het is net meer het tredde plak nou, want er komen nog wel wat van bakboord de hier. onderkant. Hij draait hem wel in het gat. Maar hij leidt wel voor Grauwbiegelix. Ja, Nee, dan is voorlopig een vierde plak voor. En waar bloed wat zijn dan? Hier is wat zijn. Wat zijn op treien voorlopig voor de Zuidwesthoeken. Ja, dan ontstaan er toch in zijn bui opmerkelijke verschillen. Van mensen die het voortzakje, maar ik die het vooruitzielen. Dat is de hele man ook al. En die had dan een sprong maken. Naar het vijfde plak. ja, de Zuidwesthoeker had in deze klap even 5 scootjes voorbij vinden. Wat zijn is er ik hier voorbij. En de hele mannen, die zit ik op een keurig tweede plakje. Ja. Die begint ik aardig constant te zielen de laatste races. En hier hebben we Lemmer. Die is een plakje afzakken, maar Grauw voor eerst op een zesde plak. En Lemmer zo'n. En dan hebben we hier het vinger alweer. Wat kan die het nog doen? Want die hier een hele minnenstart. Ja. Ja, het is ziekje van de meeste scootjes hoe om te gaan met deze buiige omstandigheden. En dan is het grote slachtoffer van dit eerste cruiserak, of het tweede cruiserak al is, als je het naar de start hebt, daar reken niet. Dan is het Drachten, Jeroen Pietersma, die 6 plakjes inleveren in Marten had. Huzum, 2 plakken inleveren.
Akkerum, je twaam heeg, die zit nou op een 8e plak. Drachtenjochen, Huzum 10, het Veen Alve en Tolve Langwaar. Tredje Snits, die kwam toch zo mooi, die hier toch een mooie start hè. En de Jouwer, Rinus de Jong, die sluit hier de rieren. Nou ja, en als ze zouden de finish komen, dan hebben we aan het einde van de dag ik een nieuwe koprenner in het klassement. Want bij deze score, als Jennewaard tweede bloed en Graune 6 gaat, dan wordt Jennewaard de nieuwe klassementsleider. Ja. Maar laten we nog maar net te volle speculeren, want ik het binnen meteorologische omstandigheden weer zeer bijzonder. Bij die dikke bui en zo'n dikke wiesskifting kan er toch wel van alles gebeuren. En dit is hier op de Vluizen, ik altijd wel, kan het behoorlijk skiften om die eilanden heen. Maar het is Grauw die uit die moeilijke positie bij de eerste bopperste tonnen als verliezer hier nou rondvaart. Dan net zozeer dat hij misschien net in gelijk stond, maar daar toch konden een aantal scootjes hem aandekken. En kwam er onder alle turen te lezen van, nou ja, in ieder geval een stuk of 6 scootjes. En zielt hij nou op de zande plak. Jennewoord en Ljouwert boord om boord. En dan is het straks Jennewoord die voorrang bij de tonnen krijgen moet. En dan liep het erop dat hij Willem Zwaag al voorbij is. Maar het is nog een handje. Ja, Ljouwert leidt een beetje voorlijker. Meter of 18 nog. Maar dat zal waarschijnlijk net genoeg wezen om nog voor Jennewaard bel te snijden. Ja, dan moeten we het camerabeeld precies achter hoe het helm houdt van dwars uit haar 90 graden en daar komen we zo op. Maar ja, dan maar we Jennewaard. Ik nog zien. Jennewaard is onderwijs naar de koppositie. Dat is in ieder geval duidelijk. Die had bewust een koers inzet die heger leidt als Ja, die nou van hebben Ljouwert. we een duidelijk beeld. We zorgen oer het helmhout van Willem Zwaag. En dan zullen we er Jennewaard al helemaal naast zitten. Dus die is boord om boord. Zoals dat dan jit. Mooi Willem Zwaag en mat straks voorrang bij de tonnen krijgen. Als ze weer het kruisrak in gaan. Langwaar hier in de achterlijn. Boven die vloot. En die vloot die waait helemaal uit in dit roemerak. Nou, we zijn natuurlijk nog maar bij tonnen te rijden. Ik ben al een tonne te 4 in het kruisrak. Want we moeten hem straks toch stuurboord ronden. Dus ja, dan is het even omgekeerd jongen. Dan maken we dus de tonnen die zult straks aan de kant van Willem Zwaag lezen van Ljouwert. Dus dan had hij voorrang. Ja, zal ik het alweer een heel stuk rijstiger op een mar. Verteken een beetje, want scootjes die het roeme koers varen, die had minder dregen als die scootjes die het in de kruisrakken lezen. Ja, dan zullen we daar de ton die ze ronden maken. Stuurboord uit, ze moeten nog een eindje naar onder. Of ben ik al, heb ik me nou al helemaal, ben ik helemaal in de war, Freek, help me eens even. Daar komt de ton aan. Ja. Daar zullen we Willem Zwaag al gijpen. Het is binnen een beetje terugzielt. En dan is het toch keurig Willem Zwaag die zijn plakje behoudt. En voor eerst de aanval van Jennewaard afslaat. En hoe groot is het gat mooi de achteraan. Willem Zwaag nog altijd op positie nummer 1.
Deze twee man die binnen een eindje voort, Jer. Die hebben wel iets godsjes slaan. Jenne Wout keurig op het tweede plak. In de wetenschap dat Ljouwert misschien ook nog wel voor hun wij vallen zal, mocht die protestsituatie teruggezet worden. Wat zijn? Helemaal in de voorrijn, keurig op het derde plak. Ek mij een protestvlag in het wand. Consolideert dat derde plak. Teke Klaas van der Meulen. Die is Jerry Joert op eigen wedstrijdwetter heel goed dwaande in die koppositie. En wie hij hier Vliet Nierik net redden. Wat zijn? Of die hier toch een hele goede race. Het was het zelfs, dacht ik. Het waren zelfs. Zou te hollen, want de hele mannen weer treden verleden keer. En Ja. Douwe Visser van Snits, toen nog skipper op de Snekerpan, die won hier die wedstrijd. Ja, dat zijn statistiekjes van vroeger. Dat gaat over historie. En wij zijn dwaande met de toekomst, want hier wordt naar je historisch kreun. De hele mannen om de tonnen, Grauw daar weer achter. De hele mannen leidt voorlopig op het vijfde plak Grauw 6. En de lemmer daar weer deun achter met Albert Visser. Ek de lemmer nog altijd potentieel kandidaat voor een podiumplak. Ja, en weer een gemiddelde situatie voor Scootje van Akkerem. Hè? Weer in de middenmoot. Net Dus- opvallend heeg, net opvallend leeg. Gewoon in de middenmoot. Daar ben we net van gewend, dat we zo vlak zielen. Nee. En er komen nog een aantal dagen, dus er is ook nog wat mogelijk. Maar ja, toch wel weer een paar opmerkingen op nummer 3 en Fjouwer. Dat woert deze weekend nog net samen. Wat zijn op 3 Fjouwer Zuidwesthoek en 5 de hele mannen. En 6 Grauw, die is dus de lemmer voorbij. Maar Grauw zit intussen al meer dan een minuut achter zijn grote concurrent Jennewoud met Gerhard Pietersma. Kan vanmorgen even sprutsen. Ik wil er zelf wel eens op aansprutsen. Gerhard of Gerard, wat is het nou? Nou zeg Gerard of Gerhard. Het is mij beide goed, dus steeds maar wat deze worst. Nou, dan zeggen we het allemaal om. Ja, en in alle hectiek gaat het ook wel eens mis. Ik zelfs nog wel eens maar scootjes en skippersnamen. En de hectiek, ja, die hebben we al even ervaren. Er weer weer van alles mis bij de eerste boppetonnenronding. Daar hing je nou, zoals wij zien kennen nog steeds, 3 vlaggen, 3 reden protestvlagen in de wand. Ian bedrachten, die weten we net wat het is. Grauw weten we ik net of het een terugzet protest is of dat iets in wat zijn is. Maar wat zijn had een protest in Grauw. Dat is wis. En dan heb ik een volle route zield. En beginnen we dus voor de tweede keer onder het cruiserak naar die tonnen met die gele pet. Dat cruiserak wat niet correct zoveel opsquor opleveren. Omdat er zoveel scootjes ongeveer tegelijk bij die tonnen kwamen. En dus ben we heel benijd hoe dat nou uitpakken zal. Ja, dan vind je het toch wat teleurstellend in die achterrijn. Om er bij het 12e plakje. Zou daar een logische verklaring voor wezen? Of? Ja, die hielden de start helemaal bij de kotter. En ja, daar zie je er waarschijnlijk toch net helemaal. Dus Misgokt. ja, denk ik verkeerde positie. Nog net op snelheid. De wien wie ik wat vlakker. Ja, wij kregen ze toen in de bui het eerste wien. Dat waarschijnlijk net bij hun was.
Ja, de mar wordt goed broekt, kun je zien. Overal leidt wel ergens een scootje. Iedereen had zijn eigen koers. Maar straks, over een aantal minuten, komen ze kwark alle keer weer zien bij diezelfde tonnen, die eerste bopperste tonnen aan de boppenkant van het zonglas. Ja, we kunnen ik zien dat nou de grootste bui die voorbij is, dat het alweer wat rustiger terug de mar zielt. Het wordt ik weer wat lichter. Het wordt weer wat lichter en Snits die gaat nou oer bakboord. Het wordt ik wat droeger, maar dat komt door het doekje van onze cameraman. Nou, dat zou helemaal leuk zijn. Ja, mensen die voor het eerst bij het scootje zien komen en die dit zeggen, die denken van nou wat hier nou gebeurt. De hele mar leidt vol met scootjes, maar als je vaart alle keer andere kanten uit, ja, dan is het soms moeilijk uit te lezen hè, wat er precies aan de hand is. Ja, dat is mijn ziel sowieso, wedstrijdziel. Dan zit je in het kruisrak. En dan een bakboord en een stuurboordslag. En ze binnen even lang. Ja, dit is nog Ljouwert steeds... gaat er terug. Ljouwert, die vregen denk ik rond voor de wal. En dan moet dit jene woord wezen die het daar achter Del stuurt. Ja, maar dit maar we even in de gaten houden. Want, ja, hier er genoeg rond. Ja, Jennewoord anticipeert erop. En je houdt een heel iets stukje del, maar dat is ik. Dat hoort net vol in. Die haast net eens hoeft. Maar echt die zal terugrekenen, want die staat natuurlijk fantastisch ervoor in het klassement. Nou, geen risico's meer. Nee, en geen vlagen hem. Nee. Hij zielt ontspannen. Ja. En hij weet misschien ik dat er in Willem Zwaga wel een protest is. Maar hoe dan ook, Maar los daarvan los is er van een tweede plak en zijn concurrent nog op een zesde plak of een zonde plak nou werd. je rijdt virtueel op goud op dit moment. En nou we dan toch even in een restig stukje zitten, schakelen we even weer om in de beelden van hoe het er op die tonnen kwam. Daar komt Ljouwert toon. Jenne Woord houdt de fucking. Die jouwt een gotje voor Ljouwert. Ljouwert gaat om het tonnen. Mooie gang. Ik nog een soort romte. Gaat oer bakboord. Daar gaat grauw door de wien. Grauw daaronder. Ja, wat zijn ze? Nee, die komt nog van boven nog. Grauw moet voor wat zijn. En die zit nog in het draai. Had die het, ja, dat is dit stukje eens even voort. Is hij dan al oer? En daar is wat zijn. Die krijgt geen romte van grauw. En die bats bovenop. Achterop, ja, de man die kennen nog maar amper onboord blijven. Maar is grauw, ja, die zal het protest onljouwen trooi aan dat hij geen romte hier moest achterkomen. Maar gong grauw dan wel op tijd, joeg die wel de tijd en gelegenheid om, en wie die ik al op bakboord toen Willem Zwager er om die tonnen heen gong. En dat, ja, dat moet de jury maar beoordelen. En koer wat zijn wat oors? Nee, wat zijn koer niks oors. Wat zijn moest, hier, hè? die hier ik alle ruchten, Ja. die zitten al je scooters, die kwamen gewoon van bakboord op de tonnen. Want daar kan net een protestje wezen, of het moet wel wezen dat je aanvaring vermijden. Maar die stuurde ik nog omheen om het te voorkomen. Maar grauw, gong, oerstag, voor wat zijn. En dan is de vraag, wien ze al mooi tuig op bakboord toen ze Willem Zwager ongeveer. Maar daar toch konden ze net terug draaien. Maar het leek er wel op dat grauw te let oerstag gong. Nou, een pikante situatie dus direct bij de allereerste bobberste tonnen. Die het eigenlijk, ja, die situatie zorgt ervoor dat de hele wedstrijd in de lucht hing in bloed. Hoe het nou als een uitpakkerszil met mogelijke protesten. En waar kan er dus grote consequenties hebben voor het klassement? Hier zullen we dat Ljouwert alweer als eerste die gele pet rond. Keurig nog altijd van Willem Zwaga die koppositie en vlak daarachter, daar komt Jenne Woord om een dendrien. Mijn gong. Die rennen op elkaar in. Dat gotje bloedt heel iets. En kan Jenne Woord er nou onder trots stekken? Kan die hier in één keer de koppositie oerpakken? Of kan Willem Zwaga hem er boppen draaien en hem eventjes de wien uit de zeilen heljen? Het ontrint me qua niks. Dit duel hier om de eerste koppositie hier op de Hegemer Marby wat zijn.
Maar voorlopig is het nog altijd Ljouwert 1 en Jennewaard 2, vlak daarachter. Ja, het is toch... het lijkt er toch op dat het Jennewaardster scootje vlugger is als Ljouwert. Maar voor eerst er nog net voorbij stekken kan. Maar hij bedriegt hem van alle kanten. Wat zijn? Wie ze krijgt treden om de tonnen. Komt nou op stuurboord aan. En nou komt dat orenploegje daar op bakboord aan. Ken hij voor het groep Kedel. Dat kan er vrij roem. Maar de oren zitten meer dan 100 meter afstand. Dus ik versterk Klaas van der Meulen en zijn team. Een prima cruiserak. Weer de tweede keer naar deze tonnen. Wil er overal nog wat buikjes in de lucht hangen. Maar het net met zijn hutruimtes niet skrek. En dan zit er ik wat een gatje tussen. Ljouwert en Jennewaard haast gelijk om de ton. En Waarts 1 zit er 1 minuut en 20 seconden achter. Wils Jirre de Zuidwesthoek is. Nog altijd op jou hoor. Dus ik voor Auke de Groot een van de betere wedstrijden in dit SKS-kampioenschap. En hier weer een rode vlaggen. Dat mag dan Drachten wel, zo denk ik. Ja, maar die hier er alleen. Ja. U herkent ons aan de rode vlag. Want deze hier zal een tijdje erin. Maar dit groepje komt hier ook aardig bij elkaar. Want dit Drachten, dit de hele grauw. mannen, dit kroept alle keer in elkaar. Akrum. Ja, deze houden elkaar aardig vast. Wils deze twee man wel een enorme strijd leveren, maar mooi hun twaan. En waar blijft Grauw dan? Want die maakt je ook ergens aankomen. Ja, nee, maar Grauw zit er ook bij. Die zit op een zesde plakje achter de hele mannen. Die wie ze krijgt, zien neef Albert Visser voorbij van de Lemmer. En dat is nog heel Titsa. Jennewaard, Ljouwert op kop. Hier bij waar zijn. In het roemerak weer naar onderen. Maar daarachter een interessante kopgroep. Die alle keer strijden om plak 3, 4, 5 en 6. Ja, en dan binnen er even twee die dat laatste cruiserak profiteerd hadden. Er zit nog genoeg in het cruiserak dan, om wat om te vallen. Want het is Drachten die 2 plakjes woen had. En het is Veen die ik 2 plakjes woen had. En de grote verliezer van dit rak, dat is Albert Visser van Lemmer. Die had 4 plakken inleverd. Wij zullen laatst even zien bij het scootje van Grauw. Als er mogelijk wat onderhouden is. Van een Neversus collega's had in elk geval niet correct een stukje even een oren in een stuurt op het scootje van Grauw had Douwe Visser. Waarschijnlijk even wat oors bij Dijnhoorn. Misschien wel even in de trim naar voren. Even zien als er misschien wat oors maakt. We zullen het even in de gaten houden. Maar het is duidelijk dat Grauw net erin zat als Douwe Visser dat wil. En dan begint de man vaak te sleutelen, te puzzelen. Want dat maakt beter. Het wie een behoorlijke klap. Ik bedoel, Ja, je weet vertel niet haar eens een keer. wat er meer gebeurd is. Want we zagen al even een aantal bemanningsleden. Ja, die moesten zich al even verhouden om net op boord te gaan. De kop van Waartsijn joeg een enorme dreun op het achterskip van het Grauwsterscootje, het Dwarp Grauw. Misschien kunnen we even een keer schakelen naar de track- en tracebeelden. Want dan kunnen we heel mooi die lange sliert van scootjes even zien. Alle keer op hun eigen route.
alle keer vlak bij elkaar. Ja, nee, tenminste, nee, die twee koprenners. Want daar valt echt wel een god. Maar daarachter kan alles nog in elkaar scoren, op elkaar scoren. Erboven langs, eronder langs. Daar zit nog wel wat wisselmogelijkheden. Maar Ljouwert en Jennewoord, die rennen er Joert echt wat uit. Wiels de ene de Loerte de wol in had, dat zie je weer bij de twee koprenners, Ljouwert en Jennewoord. En oren nog het tuig, zowel de fok als het grutzeil, gewoon in je kant ha. Even een keuze. Misschien Hazelkoor, ik wil even een beetje optreun. Ja, dat vreeg je meestal dan ook wel eens. Hè? Wat is nou eigenlijk de vlugste koers van een zeilschip, van een scootje? Is dat voor de wien? Is dat hele wien? Is dat roemen wien? Dat wist ook. Heerleween, dan ontwikkel je de meeste snelheid. Ietsje heger is Heerleween. Nou, die koers varen ze nou net. Ze varen nou heel roem. Zo roem dat een PS-scootje zelfs de vak aan de andere kant zetten kennen. Mooi voor het lapje. En dan aansten worden alle scoorten weer strak lussen, onlussen. De tuigen er zo vlak mogelijk opzet. Om maar zo heeg mogelijk in die wien op te kruisen. Nou, dan hebben we een street om plak nummer 1 en 2. Dan even niks. En dan hebben we een middengroepje. Werd vooral, denk ik, Grauw wat zenuwachtig wordt om net al te volle plak te verliezen. Want op dit stuit is Grauw virtueel het eerste plakje kwijt aan Jennewoord. Ja, Ljouwert doet het prima. Die blijft heel dit aan de goede kant zitten van het scootje van Jennewoord. Jennewoord zal absoluut geen risico's nemen. Wil niet oprennen, geen protesten zien, geen fouten maken. Die leidt je prima sa en die zorgt dat het kampioenschap op dit stuit echt harkant uitkantelt. Gerard Pietersma, ja, tegeer mij Douwe Visser van Grauw. De langst zittende skipper. Zielt al jaren mei. Is al een keer tweede west, maar had nog neer die kampioenskaal boven de holle houden. En op dit stuit leidt hij mij zijn scootje van Jennewoord op kampioenskoers. Aan het begin van de tweede weken. Zie ik het hem nou een beetje boven Ljouwert te steken. Wat zijn nog altijd op het derde plak. En hier de kop erbij in de race naar de voorijn. Gerard Pietersma. Nou, dit is toch wel een beetje de verrassing hè, van de Joert. Het scootje van wel zijn. Want die blijven toch vrij makkelijk, zal ik het al eerst, op dat derde plak lezen. Dat zal je jong viert worden als een overwinning, als het zo blijft, denk ik. En waarom ik net. En zij als bonus dat zij een tweede thuiswedstrijd krijgen. Dat ze mij 2 keer op dit plak zielen. Is dat een voordeel, Elke?
Ja, dat is, het is een thuiswetter. Ik bedoel, ik ben natuurlijk als skippers hier heel vaak vinden. Hè? Maar het jouwt altijd een extra dimensie. Dat Gerard Pietersma zo'n 2004 onder het helmhout van Je Jenne ziet het was. scootje van Grauw. Waar zit je bij het Helmhout? Ja, het is net Douwe die steward. Die zit er niet onken. Die zit er niet onken. Ik weet wel of Douwe meer de adviseur is nou. Zou die misschien Een tikje hoorn ha. blesseerde rijkerwijze? Dat het sturen net wil. En misschien maar we dan even aan de orenkant van het scootje straks zien. Want daar, op de bakboordkant, daar achterop, daar, dus je het nou even net in beeld, maar daar is de dreun west. Ja, en dan krijgt zijn helmhout ik een sweeper. En daar zullen we toch wat skiën. Hè? Ja, daar achter de zwurtman, bij het achterste ruutje, daar zit een aardige buts. En dan krijgt zijn helmhout ik even een sweeper. En als Ja. je een rippen krijgt of je een jermtakken hoort, dan ben je even geteld. Dus, Douwe Visser even net onder het helmhout van het grauwste scootje. Wat er de exacte reden is, daar gissen we dus nou een beetje nooit, maar dat zeggen we ons net vaak. Dit had een reden. Ja. Want hij fit west wie zelf, wie dit net bad. Dat denk ik net. En dan ben we benijd waar er nou wel aan het helmhout zit, want er ben natuurlijk wel wat ervaren mensen aan boord. Zoals meer langjarig skipper aan het Jerkstra, sinds Kwanheid. Jarenlang op Langwarsield. Maar die zit meestal op voordek. Maar weet wel hoe die een scootje sturen Ja, moet. Ja, en absoluut. dan wordt de opstelling wel eens wijzigen. Zoals ik in het voetbal wel eens get dat er eens een rode kaart uitdeeld is. En dan moet het even oors. Maar er ben wel meer stuurman aan boord, neem ik aan. En hier hebben we Huzem. Ik nog net zo vaak neemt. Die zit je vrij achter in de achterhoede. Dus voorlopig net de wedstrijd van Huzem. En Jaapie Visser, ik hier hem in de pool joh, als eerste. Maar hij kwam prachtig uit de start. Maar eerst wat voor veiligheid. En dat had hem geen hege uitgangspositie opleveren. Ljouwert liep het voor eerst nog voor Jenne Waard te lezen. Maar Jenne Waard is al een aantal metertjes verder terug zield. Maar Ljouwert kende tonnen wol aan en dan liep het hadden we daar net skifts in gehad, want dat word je wel eens verschrikkelijk. En dan Had er een mooie voorsprong. dan had er geen meter te volle maken. Volgens het track-and-track systeem leidt Leeuwert een meter of 100 voor op Jennewoord. Maar dat vertekent ik een beetje. Maar het zou samen kennen, want als hij deze slag omheidje kennen en hij kent de ton in één keer om, dan had er een aardig watje nou. Maar je zult je wel dat hij moet kniepen, denk ik. De oerel dus. Joet. Wrakslint aan de achterhoede. Ja, de debuut van Rinus de Jong is nog net heel gelukkig. Juster, een prachtig mooie, of jij Juster, er ziet alweer een dag tussen. Sneur, een prachtige start. Maar toch de hege wegen op de tonnen zetten en moest toen weer achterom sluiten. Ik denk dat Leeuwert de ton ook ken. Het wordt spannend. Wil ze boppen in wat meer winst dit jaar? Die vlaag krijgt hij nou ik. Oh, die vlaag maar wat rommelt. Ja, hij rommelt een beetje de vlaag. Dat is gunstig voor Willemswagen. We zullen hem nou een liets beetje heger opsturen. Ja, Joet hebben we door een achterhoedegevecht hier. De Snekerpan helemaal achterin. Huzem helemaal achterin. Die in de dij is de horen net.
En hier is Ljouwert en die kennen tonnen rom on. En dan had ze je toch een goede kar maken bij die tussenslag. Want het verschil met Jennewoord is wat groter geworden. Het bloed ligt ons alle keer onder voorbehoud. Want zolang er nog zoveel reeds wappert op het wetter, kunnen we van een officiële uitslag geen melding daar nog. Heel goed. Een voorlopige tussenstand. Ja, en neem maar aan dat deze vlagen hing je bleven hier. Er is echt fysiek of echt contact geweest met ik nog deuken en skiën. En dan zetten de skippers de protesten terug. Zou mij heel erg verbazen dat dat oorsging. En Jennewoord, die draait als het ware om het tonnen. En heel knap ik het woordzijnde goed Simon tegen Klaas van de Meulen, die je toch heel mooi staan had hier. Ja, Ljouwert had een gatje slaan. Die is even van de hitte adem van Gerard Pietersma in zijn nekken. Die zielt nou een 40 seconden los van Jennewoord. Als naar de wienrichting sjoest en de mogelijkheden hier op een mar. Hier je dan ik een hele mooie gatebaan in kent. Nou ja, dat hij qua lengterichting hier het prachtig kent. Maar ja, de stabiliteit van het waar wordt dat moeilijker. Want er moeten altijd meerdere boeien dan versleept worden. Als er een wienskifting hier zit. En ze zitten dan altijd in de rak. Dus ja, dan kan ze haast net verslepen. Dat is de moeilijkheid met gatebanen. Maar je heel stabiel waar hebt. Nou ja, dat ik maar de windkracht meidje. Nou, maar de windkracht, ja, als het te hut waait, dan moet er een heel soort gijpt worden. En dan, als het lever ik net, dan is dit ook een hele veilige baan. Dus ja, dat is de keuze van de commissie. En ik denk dat ze daar verstandig aan doorgaan. Ja, morgen wordt je Westzield op wat zijn. Dan wordt de wedstrijd die het eruit hellen is op Jennewoord hier inhellen. En dan hebben we toch wel een opmerkelijke primeur. Want dan krijgen we op een Hegemer een sleepstart. Nou, dat wordt denk ik een spannend fenomeen. Denk je net? Nou, spannend in de zin van, ja, het is nog nooit Jedderbad. Het is hier alle romte. En ja, de scootjes die het laatste plak starten binnen daar op Jennewoord. Of het startnummer hier. Die hebben in de nauwe wet natuurlijk volle minder mogelijkheden om een scootje voorbij te komen dan hier. Dus ja, die hadden wel het voordeel. En een van die scootjes is die daar een achterin starten mocht. Dat is Grauw, dus die zou daar wel eens voordeel van herkennen. Ja, zover dat ik me herinner, dan is Zuidwesthoeken het scootje wat voorop komt in die sleepstart. De oren hebben we de morgen even van jou bijziekje. Maar het is de omgekeerde volgorde van de walstart op de Veenhoop. En de sleepstart is hier tappost om in elk geval enigszins de scootjes te meten te komen qua eerlijkheid, qua starten. Omdat eigenlijk de Veenhoop en Jennewoord twee wedstrijden binnen die in die zin een beetje onkappelen binnen. Er wordt lotte voor de startpositie. En de Veenhoop is er ook aan. En dus wordt nou de sleepstart hier terugzet op wat zijn. Hier binnen wat zijn er? Ten eerste de scootjesielers. Ja, en die geeft het letterlijk van de win hier. Die zielen naar haar beste resultaat. Want nou ta. Die weten dat het jong op wat zijn feest is van zelfs mijn muziek en alles erbij. En als je dan steeds kennen wij haar een podiumplakje verzinnen, dan viert het vaak toch wat noffelijker. Maar Safir is nog net, want we zijn goed oeren ontvaren. Al is er wel een lietse tekening in het veld.
Ljouwert en Jennewoord op kop met wat zijn treden. En dan zit er weer een gotje. En van die kopgroep is de Zuidwesthoek de onvierder. Akkerum is intussen weer wat opschoot naar het zonnige plek. Nog voor Drachten en Heerenveen. Lemmer is nou oorzaker naar plak 10. Dus nog wel een wat wisselingjes, maar eigenlijk naar de top 5, 6 jongen. Zit er net een soort verhoring meer in. De hele mannen op 5, Grauw op 6, Akkerum op zo'n. Dat hebben we al een aantal tonnen rondingen constateren kent. Nou, er wordt hier net wat lucht. Drachten stuurt naar omheen. En Sietse Brouwer van het Heerenveen die gaat er weer achterlangs. Huzum, Langwaar. In de achteraan joert. Ja, natuurlijk maar eens even naar de oren boeg. Denken ze hier. Gijpen. Heel borsk. Touw. Die lange scoort in één keer naar de andere kant van het skip. En dan hopen dat jou de scootjes van jou wat naar je kennen, wat wien uit de zeilen heli kennen en zelf wat meterkens winst boeken kennen. Wat is moeilijk hè, om in deze rakken echt een scootje in te hellen. Nee, echt inhellen is moeilijk. Je kan beziek boord om boord te komen. En dan mat je bij het eerste volgende merkteken romte onder dat scootje aan. Dus je nou dat Drachten daar helemaal aan de boetenkant loopt. Ja, die had voorrang op die skippen. Adder te missen aan boord is mooi Heerenveen en Lemmer. Want er echt helemaal onderuit rennen, dat is moeilijk. Wilst er ik alweer wat buikers op is onkomen. En dat kan zo'n wedstrijd ik wil weer wat verhoren. Want we zeggen het al. Iedereen had je toch een oren koers. Jouw oren vaart wat achterin. Dan krijgt die de wien dan alweer wat oors dan de oren. Ja, daar wordt alweer gijpt. En op de katter ben nog geen signaal dat de finish erin komt. En die zal de waarberuchten niet goed in de gaten houden. De koprenners alweer een tijdje in het kruisrak. Ljouwert en Jennewoord. Wat zijn is ek al om de tonnen heen. Ja, de publiek had ik al even een aardige bui hoe de kop gewoon daarachter op de achtergrond. Maar ze zijn toch machinaal steenbleun. En wat voor tactiek kies je nou? Mooi, zulke wisselende omstandigheden. Wat doet die bui? Wat verhoren die onder wien? Wiels de God tussen de nummers 1 en 2 een beetje gelijk bleef. Maatje zei wel een groter gat met de nummer 3 wat zijn. En daar achter Zuidwesthoek en de hele mannen zit de Zuidwesthoek weer deun op de kont. Ja, wat zal hier in de kopjes omgaan?
is er protest erop. Want zij hebben in elk geval geen protest. Waarom? Geen vlagen. En we weten het ik nog steeds net. Dus hij maakt gewoon zijn blik voor Utrechtje. En zo hij dan onder voorbehoud van die protesten hier onderwijs wees. En als je treden de overwinning, laten we dat net vergeten. Het is toch wel de supersensatie van het hier. Draaien eerste plakken. Dat zou het wezen. Dus wij terugkrijgen dat. Ja, ik krijg het terug, maar ik moet even wachten, Jerk. Dus we slingeren het nog net de loft in. Wij staan ik in verbinding met de mensen op het wetter van onze omroep. In de boordjes, met de camera's. En die bent dichter bij de scootjes soms bij ons. En die shirt dan krijgt even wat jij eruit een oren hoek hoor. En daar krijgen we berichten van terug. En soms moet het even verifieerd worden. Maar ja, het ligt er een mooi handje erin. Ja, de woord komt net dichterbij. Nee, de wien helpt ik wat aan. Dat zal Willem Zwager ik wil bevallen. Hij had een grutskip. En ken wat wienbroeken. Ian Ljouwert, 2 Jerrewoord. Jerrewoord op dit stuit de meest gelukkige. Want bij dit resultaat zat het no bloed. Worden zij de nieuwe klassementsleiders. En hierachter, Gerard Pietersma, is het de vraag: kan wat zijn dat tredde plakje beet horen? Jenne Woord achter Ljouwert aan. Maar eens even hier. Deze vlaagje, wij nou net zien. Een rode vlaag, een protestvlag bij Jennewoord in het wand. Waar is dat gebeurd? Want hij had toch een heel tijd van je in je les gehad. Is net bij je in de buurt west. Net bij Ljouwert in elk geval. Ja, ze ben wel wat even dicht in de buurt west. Maar daar heb ik toen net zien Dat is heel lang link. waar dat gebeurd is. Nou, daar kennen we wel in bij. Nog een protestvlagen. En Ljouwert gaat er terug. Terug de wien. Jenne Woord kan terugzetten. Ja, die moet er correct als niet correct weer achterlangs ken ik makkelijk. Maar als dit just, dan wordt het verschil net groter. Dan lijkt het erop dat Jennewoord toch nog weer wat dichter bij de Ljouwerters komt. En zou er dan toch nog strijd komen om dat eerste plak. Ja, voor de mensen die letter inschakelen hebben. Willem Zwaga kreeg van de montieren dat zijn hege beroep aanwijst wie en dat hij de volle sec met punten kreeg. Een viertje dus voor het klassement. Wie dat een enorme teleurstelling. Maar hij neemt je voor eerst sportieve revanche en zielt je nog op een heel mooie eerste plak. In de achtervolging Jennewoord. En hier de grote middenmoord. Alle scootjes die nog muziekje wat wenst te binnen wat te sprokkelen. Als de track en trace klopt, en waarom zou die net klopje, dan hebben we in dit cruiserak in een meeting staan dat Jereveen nou opzij staat boven grauw. Nou moet het altijd nog even uitkomen, maar dat soort is bestuurd dat er zelfs in die middengroep toch nog wat wisselingen mogelijk binnen. En Jereveen had er ook alle belang bij om wat naar voren te zielen.
Want omdat hardenprotest altijd wiest waard, stenen zij nou op het derde plak in het tussenklassement. En zal de wedstrijd van Starum een gemiddelde berekenen we oer alle wedstrijden. Dus hoe meer uitslagen die mooi onder in de punten zitten, hoe beter dat gemiddelde blijft. En dus ook hun uitgangspositie. Ja, dit scootje rent wel. Die rent er lekker terug. Daar is Willem Zwaag alweer. Draait nog keurig als eerste weer om die bovenste tonnen. Het is nu voor de derde keer ronde. En Jennewaard blijft stevig op positie 12 zitten. Wol mij een protestvlaggen en ja, over die protestvlaggen hopen wij jou dadelijk melden te kennen. Zien waar het dan wezen zoer. Ja, misschien is hij in Kruisrak al een vader wie scootje zien kwam, want wij hebben het net in beeld gehad. Dat is natuurlijk ook een tour om die hele wedstrijd oerel bovenop te zitten. Maar het is opmerkelijk. Ik wil nou denk ik even vegen. Zien waar hij hem dat protest dan? ja, de ene skipper wil daar wel even een antwoord op Jan Doren net. Ik bedoel, ze zitten natuurlijk in de wedstrijd. Het lijkt ook wel wat als je daar. Maar wij zullen het saffen nemen. Nou, Voor us en voor de mensen die de wedstrijd volgen is het altijd wel fijn omdat we die informatie krijgen. nou, ik voor de achterban, hè. Het zijn natuurlijk een hele grote groep fans en volgers. Nou, dan krijgen we een voorlopig idee wat we erover hebben. Het lijkt erop dat Jennewaard denkt dat Drachten, en dat maakt al heel in het begin van de wedstrijd, zijn broer Jeroen Pietersma, en zeg het er maar even bij, al een protest van Drachten kregen had, Jeroen Pietersma. Daar zeggen we Drachten. Wat zijn, ben ik al hier Brundi's haast. Maar en daardoor gaan ze maar besluiten om ik een protestvlagen in te hangen en dan in de verdediging te gaan. Oh, dat mat in het protestkamer. Ja. Nou, wel wat pikante ontwisselingen. De Pietersmas, zie maar qua. Altijd klappert zelfs. Ook de groot van de Zuidwesthoeken blijft mooi in die voorijn. En houdt voor eerst dat vierde plak in handen. Van een weekje jeder alles malheur aan boord. Doet de geek in een loskaart. De lummel stikken. Dat is al even makken. En hij zielt weer vol op mij. En ik de hele mannen consolideert dat plak nummer 5. Nog altijd voor Grauw. En Jervin die het nou aansluit achter Grauw. En toch weer wat naar voren komt. En dan ben we even benieuwd waar er nou in het helmhout zit. Nee, het is nog steeds Douwe Visser die net aan het helmhout zit. En dat soort toch betekent dat er waarschijnlijk een beetje blesseerd is. Bij de onvaring, bij de eerste bopperste tonnen mooi wat zijn. Ja, dan is de hoop in dat het net al te slim is. Want er komt nog een pittig weekje aan. En dat Douwe zelf net sturen kan, dat had natuurlijk toch wel invloed op het schip. De hele mannen is als vijfde om de tonnen heen. De laatste rakken is er in de top 5 helemaal niks te horen.
Grauw draait achter de hele man aan. En dan is het veen waarschijnlijk wat hier achterom draait. En die is dan Akrum voorbij. Oh, die vrij voor is tenminste. Nou, dan zou dat als het zo blijft voor Akrum de meeste wedstrijd wijzen, onnota. Want die hier als meeste resultaat een 16. Voorlopig lezen op de 8e plak. Ja, wel constant, maar ja, ze skarrelen niks vooruit. Nou, het zondeplak tel ik. Voor Akrum. Nee, 8, hartstikke. Jervingen, 1 plakje omheen. En dat is ten koste van Akrum, die op een 8e plak nou leidt. En daar vlak achter zit Drachten. Pieter Meter. Ja, dit ben we net van hem wend. Hij wie onze man die soms wel 3-4 winningen op zijn naam schreeuwen koer. En dan vaak toch 1 of 2 minder wedstrijden voortzakken. Maar ik altijd wel verschrikkelijk in een ongeval komen. Ja. Mooi, een linig scootje. Waar Absoluut. Van ik, als het wat minder ging, soms wel een hele aan die achter. Maar hij kan het dit hier net volhouden. Lemmer. Ik doe het net een sterke wedstrijd. Ik kan niet de tonnen bezielen, want daar komt ik al huizen mooi. Ja, dat ken ze. En ben ze vrij voor. Het kan mooi alleen. Want nou draait Huzem om de ton. En die zullen op een 11e plakje lezen. En Lemmer loopt op een 10e plakje. Langwar sluit aan achter het scootje van Huzem. Voorlopig een 12e plak voor Langwar. En dat betekent dat de riegen sluiten worden. Wils we dan toch al haar scootjes die het al meer dan een kilometer achter Ljouwert zitten. Dan hebben we het over de Jouwer en over de Snekerpan. De Jouwer op tredje. En de Snekerpan komt daar aan. Kan hij hem ertussen steken? Ik heb hier zo net zien, maar hij hier nog wel gong. Nou, letterlijk en figuurlijk een achterhoedegevecht tussen Jappie Visser en Rinus de Jong. Als het wetter hier weer aardig van boven komt en er is toch weer een buiken hier over de vloer gaat. Het onwaar is gelukkig wel wat geweken. En deze bui neemt ik net al te volle wien mee, zat het lieket. Nou, we dan toch een beetje vooruit rennen op stel dat iedereen alles hengelt wat ze erin knopen ha. Dan kan de jongen ook wel eens een schopje ouder worden, maar voordat wij een definitieve uitslag melden kennen, hè? Ja, dit jaar binnen gewoon een aantal protesten die we geheid erop zetten. Dat ken het mis. En dan is het weer op de dag van morgen waarschijnlijk wachten dat we meer wissigheid hebben. Het zal er jong wel uitspraak wezen, maar dat is dan te laat voor omroep. Wil je wel op een hechte blijven van alle laatste nightjes? Zie dan vooral even op omroepfriesland.nl/scootjesielen. Alle laatste nightjes die er te melden binnen, die vind je daar. Al mag het zelfs middernacht gebeuren. Het wordt continu vervarsken. Wils wij ondertussen terugkrijgen dat de finish erin leidt bij Boeien. En dat zal betekenen dat de scootjes zoals ze nou hier hele wien varen straks op weg gaan naar het laatste kruisrak. Nou, wij intussen ik meer zoorloeren zielt. Dus er is ik sprake van een geldige wedstrijd uiteraard. En hele grote verschoningen zorg ik net meer voor me, hè?
Nee, natuurlijk. Als je nog een hele dag terugziet, dan zal er heus nog wel een oor in Helly. Maar het is alweer redelijk stabiel in het laatste rak. Zeer wellinnig. Jervin die Akram voorbij ging weer. En dan krijgen we de finish bij Boeien waarschijnlijk. Wils Ljouwert hier hast oer uw skip heen vat. Dan kent de man haast een schouderklopje aan. Weer achter Sergio Ljouwert ernaast. De uitsturingsschip, mooi studio en het hospitality schip de Tromp van de Omroep en Omroep Max. Dat is ik letterlijk de uiterste rane van het wedstrijdwetter. Want wij lezen het zien de rede tonsjes aan die de rane aanjouwen. En Ljouwert gaat er terug en Jenne Wout die scoot nou voor Usdel. Nog altijd met die rede protestvlaggen in het wand. Krijgt een meterke als 100 achter Ljouwert aan. En dan liep het de wien wel een beetje draait. Ja, dan hebben we de koprenners in de vierde links in beeld en de twee achterblijvers, of noem ze lijst, Joure en de Sneker Pan hier midden in beeld. We eigenlijk het hele veld in één plaatsje vong. Hier op de Hegemer Marie bij wat zijn. En dan wordt ik duidelijk hoe groot de verschillen zijn. Het verschil tussen Ljouwert en de Jouwer en de Sneker Pan is haast een kilometer. Ja, en dan maar even een even verslagje van wat er al je jetterbaden in deze wedstrijd voor de meeste die letter inskegeld binnen. Het wie weer een chaos bij de eerste boei. Daar werd de vorige tijd al wat protesten uitvloeid bij Drachten in. En die liet zien Jenne Wout te wezen. Jenne Wout liet het te weer om te protesteren. Ze zijn broer Drachten. Grauw moest wieken voor Wout zijn. En wat hier Wout zijn juist er ik al op het beste uitgangspunt. Die kwam op bakboord. Grauw draaide en hier deed geen romte en botste bovenop Ljouwert. En vervolgens Wout zijn bovenop Grauw. Dus fjouwer vlagen. Jenne Wout Drachten en Grauw had er een. En die is misschien dan Sint Ljouwert. En Wout zijn had een protest Sint Grauw. Ja, we zeggen even de Zeven Wolden. Die ziekert positie. En dan kunnen we inderdaad verwacht je dat er straks een finishlijn te verschijnen toveren wordt. Zolang het er in beweging is, zien we dat nog net zien. Maar men ziekert vaak een finish in een wien op en het liefst dicht onder de wal waar de meeste meisjes staan. Dat zou dus weer aan de kant van de Indiek. Wat dat klapt. Ze varen nu alle keer mooi achter maar aan. Er komen geen grote wisselingen meer. Daar staat het volk langs de Indiek. Prachtig daar zicht op. En dat is natuurlijk bij die tonnek een heel mooi plak voor de finish. Dan had ik de indruk dat ze nog één keer naar onderen matten en dan het kruisrakje naar de finish komen. Ja, ik kreeg wel terug bij Boei Fjouwer, maar dat zal dan nog één keer even het kwad om de onderste boei heen wezen. Hè? Dat is dan die Varewiense boei. Ze maakt dan één keer niet onderen. Ja. En dan komt er een lidslagje omheen. Dat is zal net meer een heel lang wezen en daar komt de finish te lezen. Jurus. Ze pakken nou even wat wind bij en wat erachter. Er zitten nog wel wat vlagen in. Maar we zorgen dat ze wat meer marge naam hebben. Beide scootjes nou. Ljouwert
had de boeik mooi bezield. Ja, en dan maar hoop je dat dat protest wat Jedder Joen is toch een van die scootjes net zien hun is. Ljouwert. Want in dat geval kunnen zij, laten we dat ook net vergeten, alweer hun derde overwinning haast beschreeuwen. Al 2 keer winnen ze de beste. En ook nu hebben ze de beste uitgangspositie. En Jenne Wout, ja, die doet misschien voor het klassement wel de beste zaken van iedereen. Wat ze hier mooi dat tweede plakje naar Hoestazielen. Als zij ik net een protest krijgen, want ja, dat gingen wij ik terugkregen, dat drachten Tjene Woord. Dus dan hebben we alle favorieten matten bibberen en sidderen. En ja, het vingen dan, je weet het nooit, best nog wel weer goede zaken doen. Want die zielt wel mooi op een zanden plakje op het stuit. Hier Jenne Wout, roem achter de Ljouwert, maar ik 4 voor de nummer 3 Wout zijn. Heel veilig op 2. Maar hoe veilig is veilig als al die vlagjes hingen blijven? Ja, de meeste scootjes kiezen nog voor dezelfde slag, hè? Ja, je zit net volle wedstrijd meer in. Nee, ze kennen me niet een keer om dan. Kennen me niet een keer om. Jenne Wout. Tweede plak. En shit toch al dat Ljouwert een mooi handje voor het is, ja. Ja, het verschil is wel een beetje groter aan. Wie het niet krijgt om 100 meter heen en nu zitten we haast op 120 meter. Nog een keer helemaal naar onderen voor de Rink Ulbus. Het scootje van Ljouwert. En dan op naar de finish. Het zou wat wezen. Dat je in je tweede jaar als skipper dan al 3 overwinningen pakken in een kampioenschap. Ja, het zei wat door de progressie die ze maken had ten opzichte van verleden jaar. Wils wij wel bevestigd krijgen dat het protest van Grauw in diertje Ljouwert is. Dus wat zijn had een protestje in Grauw en Grauw zet hem terug naar Ljouwert. Dus we zullen eens even zien hoe een blitzkip op de Rink Ulbus, het scootje van Ljouwert, dat ze het in de gaten ha. Of dat wat een ingehouden vreugde is. Ze zullen het weten, want ze zitten dicht bij elkaar. Dus Griff had Grauw duidelijk communiceren kennen naar Ljouwert. Wat ze worden. Ja, dat zou, als dat zo is, dan zou dat misschien wel de tweede draai wijzen kennen op IND voor Willem Zwager. Want eerst al in heger beroep ongelijk. En dat hij voor een sekvol 14 punten nu heen komt vanwege een protest. Dan liep het mooi, de tweede overwinning. Maar dan kent ik voor het einde kampioenschap wijzen. Ja, maar deze man punt. had sowieso al een prachtig kampioenschap. Hij hier natuurlijk nou juster. Meer ambities. Maar het is al een totale oorkampioenschap dan verleden hier. Hele mannen komt op het tonne. Grauw is Jedro gegaan. Bezielt Grauw de tonnen. Wien is Ja, en al wat daarachter wordt het spannend. Want daar komen nou 3, 4, 5 scootjes op die tonnen hoor. Grauw ertussen. Ja. Tussen de hele mannen. Kan die dan nog een plakje winst pakken? Het lijkt er wel op. Ja. Ja. Grauw scout op. Hele mannen gaat naar plak 6 en Grauw naar 5.
voor wat het eerst wurg is, want ze zitten wel boord aan boord nog. En als ze dat bleven, dan had een helemaal een betere uitgangspositie straks naar de finish daar. Of kan Grauw in het vaderwinst rak al afstand nemen. En dan houdt Grauw toch dus keer wat behind, hè? Voordeel voor Grauw is wel dat ze gijpen kennen. Dus ze jouwen wat leiden aan de hele mannen. Maar die gijpt die nou ik. Ja, die gijpt ik. Ja, dan kom je toch onder het tuig van Grauw te lezen. En dan had Grauw wel kans om er doorheen te komen. Wiels de Drippen nog op een lens zitten van de camera. Sjuggen we een beetje hoe het veld heen. Akkerum nou om de tonnen. Zo'n verschil in vlagen zitten hier. Zoals Ja, bij Huzum. Huzum wordt dan nog even plat drukt. De loft wordt wat schinder. En jouwt ik wat meer wien. Nou, alle gedachten de laatste keer dat de hele scootje vloot voor het lapje naar de onderkant van het zanglas hield. Want die finish die zullen we nou dadelijk wel inlezen. En mooi een beeld oer de parsenboot heen. Maar skipper Pieter Brouwer daar aan boord. Zorgen we nou toch dat de taarhieringen maken we om even officieel te maken zien wat wij al een flaskot op doen hebben. Jachtgeweer in aanslag voor het aandacht zijn. En de vlagen erin. En die zal jong worden als de skip vlak bij boei noemen fjouwen binnen. En dan nog een, ja, daar weer schot. En daar is de wit mooi blauw blok te vlagen. Dat betekent dat bij boei fjouwen nog één keer een liets kruisrakje omheen. En dan ben we klaar met de zielerij hier op boord zijn. Allereerst op het wetter. Ja, er is jong nog werk aan de winkel. En dat is ook een sport op zich. Hoe goed ken je de reglementen? Hoe goed ken je het uitlezen? Hoe goed ken je de jury uitzoeken? Je moet er met feiten komen. En wat hadden de juryleden zoen? Want er zit bij de SKS ik altijd juryleden op het wetter. Ljouwert onderwijs naar de derde dijtitel in dit SKS-kampioenschap. Willem Zwaga die had gezegd dat er dit seizoen zijn scootje aan de praat had met die jonge bemanning. Dat zij echt voorin zielen kennen. En wij krijgen ook berichten binnen dat Bigeleaks bij Jenne Waard al een vlagje uit het wand verwijderd is. Dat is al één minder. We zullen beziekje de rest ik van jou in de gaten te houden. Maar Jenne Waard zou het vlagje uit het wand hellen ha. Dat scheelt weer in. Ja, en je moet je net volgens mij net zo volle kans zou je vinden dat er een protest is. Want dan hing je het wel gelijk. Erin hing je maar bij de situatie en oorroppen. En dat had ze volle letter dient. Het enige wat ze dwang kennen, al er eentje hun is dat ze verdedigen. Willem Zwaga, hij gaat nog een keer roestag en maakt dan derde finishcotter voor hem Sjen Jajer. Hij kan hem nog net helemaal bezielen. Maar hij zal verdedigen denk ik op Jenne Waard die al jaren roestag gegaan is. Hij wil boppen de wien blijven van Jenne Waard. Dan nog een klapje straks en hoe bakboord trotte finish. Ja, en dan is het kledingadvies het al heel anders dan dat we deze week starten. Mooi de 34 graden of 30 graden op Jenne Waard en de Veenhoop. Daar is Ljouwert. Die gaan er nog een keer terug. Ze kennen de finish hartst roeken.
Rechts, links in beeld. Een van de tonsjes op de lijn. En dan zien we de explosie van een uitbarsting bij de eerste wedstrijdoverwinning. Dan willen we eens even zien hoe bleed ze nou binnen. We zien geen uitbarsting van vreugde bij Ljouwert. Ze komen als eerste door de finish. Wedstrijd nummer 1, de derde oerwinning. Maar hoe komt het met het protest? En dat had de man in de gaten. Je waar net juicht. Het ging geen handje omheen. Het moet nou nog straks in de protestkamer uitvochten worden. En dat doe je liever net. Op het tweede plak Jenne Waarts, die nou ook weer de koppositie oernemen in het klassement. Voor Gerard Pietersma en zijn bemanning. En zij schuggel achterom. Wat is daar gebeurd? Wat is de verhouding? Zij zijn waarschijnlijk al door de finish als ik schuggel hun zeilstand. Voor hun is het rekening nou. Hoe vier zit Grauw erachter? En wat gebeurt er nog? Ja, hier uit de jury. Zij zullen hun commentaar doen, ik Jan. Zij hebben waarschijnlijk ik een heel soort jongen. En voor eerst heb ik begrepen dat er nou bij de SKS ik Bielenbroek weer mooi. Dat ben ik wil sporten, werd dat net mooi. En laten we even net vergeten dat Waarts hier op eigen wetter gewoon op het podium zielt. Het scootje van Tijke Klaas van der Meulen. Je hier prachtig naar het derde plak. En wat is hier bad? Je leidt een boordje verkeerd om. Hier is een onvaring west, denk ik. Een boordje omslaan. 2 man in het wetter. Ja. Dit is toch Er net moest de de jury. pieper erbij. Maar laten we de vreugde van deze man even meenemen. Het is wat zijn op thuiswetter die je nou een hele mooie treddenplak. Zij wieren weer in de kleins met grauw. De vlagjes zullen er nog wel in zitten, dat kennen we zo net zien. Maar zij in ieder geval een hele mooie wedstrijd. Maar deze man heb ik net vergeten. De Zuidwesthoeken. Auke de Groot. Ik nog net zo'n daverend succes deze week. Jit je toch op een mooie vierde plak. Tro de finisher. Zuidwesthoeken op het vierde plak. En dan wordt de strijd om plak 5 en 6 en zo nog wel even boeiend. Ja, eigenaardig dat je dan een boord op een kop leidt. Dan wekt dat de suggestie dat er misschien wel een onervaring west is. Ja, Matje has wat bij elkaar op zijn met zo'n boordje. Ik net samen hoe de kop. Nee. Dat, Dan mag je er wel wat in aan. ja. Er had in even wat ontsnel varen west waarschijnlijk. Ja. Nou, te hoopje is dat er geen rare dingen bad binnen. Dat alle opvarenden intussen per onboord takelen binnen. Hele mannen. Ik net te vergeten. Die docht het je keurig. Dan is die toch weer grauw voorbij. Of klopt dat net? Die ken ik nog van een uur. Ja, Ja. ze binnen Ja. nog wel. Toch wel weer. Toch Wie- nog storken wisselen in dat laatste cruiserakje. Bij Grauw wappert de vlagen nog wel. En ben ik even benijd waar er nog aan het helmhout zit. Dat kennen we hier net zien. Maar het is de hele mannen die als vijfde om de tonnen komt. Ja, het is de skipper zelfs nog net. Nee, die zit Douwe er bij zit het erachter. zwart. Douwe zit erachter. Ken haast net missen of die had een tik gewoon dat hij fysiek malheur had. En dan is het voor hem maar te hopen dat dat net al te bot is. Want wij zijn nog net klaar met de zielerij. Grauw op 6 en de Gerber van Manen van het Jereveen naar Plakzoon. Dan zitten we er nog maar eens bij dat dat voor eerst te staan is hoe de finishlijn komen. En dat de jury nog bepaalt waar er tussen uitvallen als net. Drachten toch wel wat voortzakken naar plak 9 achter Akkerum. En de Lemmer zat het nou tal ik het op plak nummer 10 voor eerst. En het veen
is toch weer inhellen, liek het mij, terug Akkerum. Hoe komen die hier op een finishzone? Of stekt hij hem er nou nog even tussen? Het is moeilijk, Jer. Ja. Hij kent nog hoe stag. Dit wordt ik nog even een dueltje. Stuurboord. Luidt het vinden. Nee. Het is liek toch dat Akkerum hier de mooie wees. Maar het is maar correct hoe ze maar de punt door de lijn komen. Ja, het liek het er toch op. Ja, het vinger had ik nog even les van drachten. Liek het. Het komt al, je krijgt hoe het. Maar op de track en trace zorgen we dat het toch Akkerum is die het vinger nog weer voorbij gegaan is. Ja, het is op het. En nou weer net. Ja, nou, in de uitslagwol. Hoe ze de finish gaan binnen. Is het toch op het 6e plakje grauw. Zo'n Akkerum. 8 Jereveen. 9 Drachten. Daar hebben we net van controleren kunnen dat er nog een vlaggen hing. En op het 10e plakje de Lemmer. Daar is Langwaar. Daarvoor moet Huzum nog zitten. Ja, Huzum is al over de lijn. En dan krijgen we Langwaar. En dan de 2 debutanten. Jouweren en Snits. Dan melden we er voort even bij dat dit een heel voorlopige uitslag is. Er rennen nog een aantal protesten, Safir dat wij weten. Dan kunnen we even melden hoe het ontnota hoe de finish kwam is. Ljouwert op Ingen, maar een protest zien. 2 Jennewoord, 3 woord zijn. Zuidwesthoekenwaard, 4e, de hele mannen, naar 5. 6 Grauw, met Douwe Visser, die het net zelf aan het helmhout ziet. Zo'n Akkerum. En wij zorgen even bij het Leuterscootje bij ons collega Geertje de Vries. Ja, ik ben bij Willemswagen aan boord. Het scootje van Ljouwert. Dat je de zeil nog strutsen hebt en nou heel stadig naar het plak vaart. Willem, ik zou eens deze lokwensen met deze prachtige overwinning. Het weer een hele mooie wedstrijd. Maar door just net bleed en je me reageerde niks net. Nee. Vertel. Nou, ik ben gewoon net eens met de jury die wij bij de SKS hebben. En een zielraad die wij bij de SKS hebben. En volgens mij heb ik er meer verstand van dan hun. Want hun zeggen gewoon tegen mij dat wat zijn net een hindernis is. En er staat heel duidelijk in het handboek bij begrippen dat een hindernis, een wal, een ondiepte of een scootje is dat rug op voorrang heeft. En dat wie wat zijn wel degelijk. En dan wordt gewoon een keihardje in mij zijn van daar hoeft helemaal net te draaien voor wat zijn. Dus dan moet ik dan maar windkracht 6 er op de IJzermaan met baden van een meter moet ik daar met de varen. Dat is de bedoeling, denk ik. Dus ik heb vanmorgen niks in de oren skippers zijn bij de route van die ben je goed voor mij. De bak wordt op stuur wordt verlengd en ik draai het meer. Het hoeft net. Dat je in het hoger beroep, dat ze dat erbij pakken, dat ik draait ben voor wat zijn, dat dat niet fout geweest is. Nou, van mij ben we dan machinaal helemaal verkeerd bezig. Ja, du bent als een zeer gesaleel, hè? Ja, ik kook. Ja, ik zie het toch niet. En dit weer die X is dan sportieve revanche, maar Safir staat misschien helemaal net. Nee, ja, het is gewoon kloten dat ze die een kampioenschap verneuken. Want het is nou gewoon heel moeilijk om er bij te komen. Of moeilijk wat ik het zeggen, maar het is voor die oren makkelijker om voor me uit te bloemen. En ja, voor mij ben we daar net mee bezig met Sion. Dus de jury die beslist dat we net boord aan boord lezen. Nou, hoe is dan in godsnaam mogelijk dat ik een Heerenveen op zijn helmhout draait? Terwijl ik hem nog een secondes 4 wiener in lid om een rond te creëren, zodat ik erachter langs kan. En dan rijd ik hem. En dat is nooit de bedoeling natuurlijk. En dan is hartstikke sneu voor Heerenveen dat iedereen het raakt en dat wij eruit rijden, is ik zo sneu. En dan ga je een hoger beroep. En dan pakken ze gewoon even een hele hoorde regel erbij dat wat zijn geen hindernis is. Dan shit mij maar daar. Ik snap het niet. Ik snap het echt. Ik naar de route heb ik René bellen, daar heb ik morgen een gesprek mee. Ik ga hier net mee akkoord. Wij zullen even een uurtje en wat we kunnen doen. Maar wij, Ja, want binnen nog mogelijkheden? Kun je nog weer Bob een hege beroep uitgaan? nou, wij hebben nou volgens u net, maar we hebben er een jurist op en die ziet het uit. En het is gewoon net eerlijk. En als de vregels om uitlegt, dan heb ik een uitleg. Ze hebben geen goede verklaringen voor. En het ziet letterlijk in het handboek dat een scootje wat op bakbord luidt, dat het voorrang op artikel 10.1. Dat is een hindernis, dat moet je verdraaien. En dat hek ik niet in. En dan word ik gewoon zijn hier achterlangs zien met. Maar wat zijn die shield romscoort en ik boven de tonnen aan, dat hier moet shield. En als ik er dan achterlangs wil, dan moet ik verder niet met zielen. Dat windkracht 6. Ten eerste haal ik hem dan net op die baden en dan stook ik hem bij in de gig. En dan hebben we deren aan boord. En dan staan we dan maar in de krant misschien al. Ja,
Nou, dit is een kwestie die het nog net uit is, nevens mij. Je hebben Jood 0,9 punten. Je staan er nog heel goed bij. En morgen zie je gewoon wel. Wij zien morgen wel lekker scherp. Elke dag. Nou, dit wetter luidt u wel. Ja, al het wetter luidt is wel. En als het skipper in, dan wordt het gewoon een stuk makkelijker. Nou, er komt wel een lietsglimke om Willem Singers. Nee, maar we moeten even een statement maken en dat is gelukt en dat is wel heel fijn. Een beter statement als eerste worden, kerst net maatje. Nee, volgens mij niet. Oké. Willem Zwager, skipper van Ljouwert. Hij liet het er nog altijd net bij zitten. Maar de zieltje Joet won heel mooi naar een eerste plakje daar. Ja, opmerkelijke ontwikkelingen dus in deze SKS-street. Want, laten we wel wijzen, dit is al de derde dijzege voor het scootje van Ljouwert. Maar daar zit nog wel wat zeer, hè Elke? Ja, wat ik een beetje opmerkelijk vind is dat dit een heel statement is en net juichen om de uitspraak van het Hege Beroep, van de Zielrieën. Maar ik jij hem hier nou net het protest dat nog tjen hem rint. Want ik weet net dat hij dat in de gaten had en hoe dat verrint. Dus dat laten we dat ik even al wachtje. Maar ik terugkrijgen dat de track en trace jongens in dat bootje, want dat weer het bootje wat omslaan wie die weer een zadrok ontwerp en daar is wat bad, maar dat ze al hier veilig binnen en om boord. Nou ja, dat is het wichtigste. Ja, misschien kunnen wij dan nog even te eindbesluit vermelden hoe de voorlopige eindstand eruit ziet. We gaan zien dat Ljouwert als eerste oer de meet kwam. Dat Jenne Woord als tweede kwam. Terke Klaas van der Molen, daar zal het feest wezen. De Waarzijnders op eigen wetter naar het Broens. Auke de Groot op Fjouwer. 5 de hele mannen. 6 Douwe Visser van Grauw. Zoon Pieter Meter van het scootje van Akkerum. Sietse Brouwer van Jereveen 8. 9 Pietersma. 10 Albert Visser van Lemmer. Alve Huzem. 12 Langwarme Jaap Zwaga. En de beide debutanten, daar zeiden ze het al, Rinus de Jong van de Jouwer Tretjen en Jappie Visser sluit het peloton op plak 14. Het is al een keer onder voorbehoud. Er rennen nog een aantal protesten, Safir dat wij weten. Dus hou onze website in de gaten om precies te weten hoe het straks ervoor staat. Dit weer wedstrijd nummer 7 die we zielt hebben. Morgen ben we weer op wat zijn dan bij een primeur. Dan hebben we namelijk de sleepstart. En zullen we zien hoe die wedstrijd weer invloed uitoefenen wil op het klassement. Graag zullen we jou dus morgen weer bij de livestream hier van de omroep op wat zijn. Tot morgen.